Ontnota had Sietske haar altijd weigeren om mee te werken aan een psychologisch onderzoek en ook een nij-onderzoek zocht zij net zitten. Daar kunnen wij ons iets bij voorstellen dat het Hof toch opnieuw wil kijken, zelf wil onderzoeken van ja, kunnen we nou niet nog meer over haar persoon te weten komen. Dat is aan de ene kant wel begrijpelijk van het Hof. Aan de andere kant, zij heeft haar medewerking geweigerd en zij blijft haar medewerking weigeren, met name om die angst dat ze TBS krijgt opgelegd en dan niet een uitzicht heeft, niet weet hoe lang dat allemaal kan gaan duren. Maar mij werkje of net, het onderzoek komt er. Dat we dienen toch een zaakkundige die het jette rapporten schreeuwen had over vrouwen die haar eigen poppen ombrengen. Het Hof vindt het dus in deze zaak beslist de moeite waard te proberen meer te weten te komen over de psyche van mevrouw. Zelfs als zij ook na vandaag mocht blijven volharden in haar weigering mee te werken aan onderzoek. Onderhand van de uitkomsten van het onderzoek kan het Hof TBS oplezen. Als Sietske haar net meewerkt, dan maakt de zaakkundige een rapport op basis van de dossiers die te lezen, liek als videomateriaal van haar verhoren. De advocaat van Sietske H. zet haar vraagtekens erbij. Ik heb mijn twijfels erbij of de vragen van het Hof over de kans op recidive, over haar geestesgesteldheid ten tijde van de feiten, van natuurlijk ook best lang geleden, of dat die vragen kunnen worden beantwoord door de deskundige. Volgens mij is dat heel wankel en kun je niet zomaar conclusies trekken. Dus daar heb ik mijn twijfels bij, hoe wat daaruit gaat komen. Sietske H. vindt het spietig dat het gerechtshof juist er geen uitspraak die had in haar zaak. We hebben met eigenlijk alle uitspraken rekening gehouden, dus ook met wat er nu gebeurd is. Maar het is met name de onzekerheid dat ze nu dus nog steeds niet weet waar ze aan toe is en wat er gaat gebeuren. Daar heeft ze het moeilijkst mee op dit moment.